Lijst onregelmatige werkwoorden. Bakken, bakte, bakten, gebakken. Heb. Bederven, bedierf, bedierven, bedorven. Heb / ben. Bedriegen, bedroog, bedrogen, bedrogen. Heb. Beginnen, begon, begonnen, begonnen. Ben. Begrijpen, begreep, begrepen, begrepen. Heb. Bevollen, beviel, bevielen, bevollen. Ben. Bewegen, bewoog, bewogen, bewogen. Heb. Bezoeken, bezocht, bezochten, bezocht. Heb. Bidden, bad, baden, gebeden. Heb. Bieden, bood, boden, geboden. Heb. Bijten, beet, beten, gebeten. Heb. Binden, bond, bonden, gebonden. Heb. Blazen, blies, bliezen, geblazen. Heb. Blijken, bleek, bleken, gebleken. Is. Blijven, bleef, bleven, gebleven. Ben. Braden, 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 gebraden. Heb. Breken, brak, braken, gebroken. Heb. Brengen, bracht, brachten, gebracht. Heb. Buigen, boog, bogen, gebogen. Heb. Denken, dacht, dachten, gedacht. Heb. Doen, deed, deden, gedaan. Heb. Dragen, droeg, droegen, gedragen. Heb. Drijven, dreef, dreven, gedreven. Ben / heb. Drinken, dronk, dronken, gedronken. Heb. Duiken, dook, doken, gedoken. Ben / heb. Dwingen, dwong, dwongen, gedwongen. Heb. Ervaren, ervoer, ervoeren, ervaren. Heb. Eten, at, aten, gegeten. Heb. Fluiten, floot, floten, gefloten. Heb. Gaan, ging, gingen, gegaan. Ben. Genezen, genas, genazen, genezen. Ben / heb. Genieten, genoot, genoten, genoten. Heb. Geven, gaf, gaven, gegeven. Heb. Gieten, goot, goten, gegoten. Heb. Glijden, gleed, gleden, gegleden. Ben / heb. Glimmen, glom, glommen, geglommen. Heb. Graven, groef, groeven, gegraven. Heb. Hangen, hing, hingen, gehangen. Heb. Hebben, had, hadden, gehad. Heb. Helpen, helpte, hielpen, geholpen. Heb. Infinitive imperfectum perfectum. Heten, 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 geheten. Heb. Houden, hield, hielden, gehouden. Heb. Kiezen, koos, kozen, gekozen. Heb. Kijken, keek, keken, gekeken. Heb. Klimmen, klom, klommen, geklommen. Ben / heb. Klinken, klonk, klonken, geklonken. Heb. Knijpen, kneep, knepen, geknepen. Heb. Komen, kwam, kwamen, gekomen. Ben. Kopen, kocht, kochten, gekocht. Heb. Krijgen, kreeg, kregen, gekregen. Heb. Krimpen, kromp, krompen, gekrompen. Ben / heb. Kruipen, kroop, kropen, gekropen. Ben / heb. Kunnen, kon, konden, gekund. Heb. Lachen, lachten, lachten, gelachen. Heb. Laden, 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 geladen. Heb. Laten, liet, lieten, gelaten. Heb. Lezen, las, lazen, gelezen. Heb. Liegen, loog, logen, gelogen. Heb. Liggen, lag, lagen, gelegen. Heb. Lijden, leed, leden, geleden. Heb. Lijken, leek, leken, geleken. Heb. Lopen, liep, liepen, gelopen. Ben / heb. Meten, mat, maten, gemeten. Heb. Moeten, moest, moesten, gemoeten. Heb. Mogen, mocht, mochten, gemogen. Heb. Nemen, nam, namen, genomen. Heb. Ontbijten, ontbeet, ontbeten, ontbeten. Heb. Ontwerpen, ontwierp, ontwierpen, ontworpen. Heb. Overlijden, overleed, overleden, overleden. Ben. Raden, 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 geraden. Heb. Rijden, reed, reden, gereden. Ben / heb. Roepen, riep, riepen, geroepen. Heb. Ruiken, rook, roken, geroken. Heb. Scheiden, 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 gescheiden. Ben / heb. Schelden, schold, scholden, gescholden. Heb. Schenken, schonk, schonken, geschonken. Heb. Scheren, schoor, schoren, geschoren. Heb. Schieten, schoot, schoten, geschoten. Heb. Schijnen, scheen, schenen, geschenen. Heb. Schrijven, schreef, schreven, geschreven. Heb. Schrikken, schrok, schrokken, geschrokken. Ben. Schuiven, schoof, schoven, geschoven. Ben / heb. Slaan, sloeg, sloegen, geslagen. Heb. Infinitive imperfectum perfectum. Slapen, sliep, sliepen, geslapen. Heb. Slijpen, sleep, slepen, geslepen. Heb. Sluipen, sloep, sloppen, gesloppen. Ben. Sluiten, sloot, sloten, gesloten. Heb. Smelten, smolt, smolten, gesmolten. Heb. Snijden, sneed, sneden, gesneden. Heb. Snuiten, snoot, snoten, gesnoten. Heb. Snuiven, snoof, snoven, gesnoven. Heb.
Spijten speet, het, gespeten, heeft. Spreken sprak spraken gesproken, heb. Springen sprong sprongen gesprongen, ben slash heb. Spuiten spoot spoten gespoten, heb. Staan stond stonden gestaan, heb. Steken stak staken gestoken, heb. Stelen stal stalen gestolen, heb. Sterven stierven gestorven, ben. Stiegen stiegen gestegen, ben. Stinken stonk stonken gestonken, heb. Strijden streed streden gestreden, heb. Strijken streek streken gestreken, heb. Trekken trok trokken getrokken, ben slash heb. Vallen viel vielen gevallen, ben. Vangen ving vingen gevangen, heb. Varen voer voeren gevaren, ben slash heb. Vechten vocht vochten gevochten, heb. Verbieden verbood verboden verboden, heb. Verdwenen verdwenen verdwenen, ben. Vergelijken vergeleek vergeleken vergeleken, heb. Vergeten vergat vergaten vergeten, ben slash heb. Verliezen verloor verloren verloren, ben slash heb. Vermijden vermeed vermeden vermeden, heb. Verraden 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 verraden, heb. Vertrekken vertrokken, ben. Verwijten verweet verweten verweten, heb. Verzinnen verzon verzonnen verzonnen, heb. Vinden vond vonden gevonden, heb. Vliegen vloog vlogen gevlogen, ben slash heb. Vouwen vouwden vouwden gevouwen, heb. Vragen vroeg vroegen gevraagd, heb. Vriezen vroor, het, gevroren, heeft. Wassen wijst waste gewassen, ben slash heb. Wegen woog wogen gewogen, heb. Werpen wierp wierpen geworpen, heb. Weten wist wisten geweten, heb. Wijzen wees wezen gewezen, heb. Willen wilde slash wou wilde slash woude gewild, heb. Infinitive imperfectum perfectum. Winnen won wonnen gewonnen, heb. Worden werd werden geworden, ben. Wrijven wreef wreven gevreven, heb. Zeggen zij zeiden gezegd, heb. Zenden zond zonde gezonden, heb. Zien zag zagen gezien, heb. Zijn was waren geweest, ben. Zingen zong zongen gezongen, heb. Zinken zoing zonken gezonken, ben. Zitten zat zaten gezeten, heb. Zoeken zocht zochten gezocht, heb. Zuigen zoog zogen gezogen, heb. Zullen zou zouden. Zwemmen zwom zwommen gezwommen, ben slash heb. Zwijgen zweeg zwegen gezwegen, heb. Infinitive imperfectum perfectum.